goede redding. De beste tot nu toe van een doelman, van Babos. Latschman. Pothuizen. Hola. Pedersen. Ja, een linker. Dat duurde even. Hoekschop 4. Nu van Enevoldse weer. Sanko. Davids wijkt niet. Maar doet iets onreglementairs daarbij. Vandaar dus deze vrije trap van niet Bakuna, maar Steenman. En op de paal. Of niet? Nou, in ieder geval dichtbij. Net naast de paal. Laatste minuut. Matas zwerft een keer naar de linkerkant. En daar is Holla! En een lastige bal voor Babos. Twee extra minuten worden toegevoegd aan de eerste 45. Krankvist eindigt de eerste helft min of meer zoals die hem begon. En goed, Pedersen. En niet goed, Babos. Slipgevaar natuurlijk bij min 3 in de Euroborg. En een mazzeltje voor de Hongaar. Zo'n geweldig schot was het niet, maar venijnig. En hij vergist zich in het stuitje. Sanko. Matas. Beetje laconiek, te laconiek. Vlemings. Krankvist. Weer de baas. En hier wordt Krankvist opzij gekegeld. De eerste actie van Sibum, de invaller voor Beurszorg, is een bodycheck op Krankvist. En hij is 1 minuut 34 in het veld. En heeft een gele kaart te pakken. Nu mag die genomen worden. Holla van richting veranderd door de muur. Corner nummer 6 komt eraan. En Holla was er ook weer dichtbij. Maar hij zit er nog steeds niet in voor Groningen. Enevoldse. Over Matas. Sibum kopt. En dit is Daryl Latschman en een afzwaaier. Thibaut Nkiza. Die hoeken zijn slecht. Krankvist. Lovre. Sanko. Sanko speelt een hele puikenpartij. Hetzelfde kan je van deze Latschman zeggen. Dan moet je dat natuurlijk niet zeggen, want dan geeft hij die bal aan Radomski. NEC wordt wel wat brutaler in de tweede helft. In de goede zin van het woord. Dat ze wat meer initiatief nemen. Wat vaker op de helft zijn bij Groningen. Daar is Goossens. En hier is het via Vezalahou. Heel gevaarlijk, maar buitenspel. Goossens staat buitenspel op het moment van het schot. Goossens sprint, legt die bal niet terug, dat doet Krankvist. En dan is het Vezelahou die schiet en dan zat Goossens net buitenspel. Sanko, een beetje banger voor Vlemings. En nu komt de kans hier voor Thibaut Nkiza en die schiet hem over. De beste kans, laten we zeggen de enige kans voor NEC. De enige uitgespeelde kans door een foutje van de beste man op het veld, Sanko. Die een beetje bangig daar die bal verwerkt. Of eigenlijk niet verwerkt. En dan is daar de man aan de linkerkant, Saidi Thibaut Nkiza, die niet cool is. En dat is heel vreemd bij deze temperatuur om die kans af te maken.
Goed verdedigd door Van Eijden. Van Eijden gaat mee. Gosens, even besluiteloos. Toch naar Van Eijden dan. En Bakuna geeft Gosens een zetje in de rug. Waar deze vrije trap uit voortkomt. Achter de bal El Achoui en Gosens zelf. Gosens en doelpunt! NEC leidt. Luciano vergist zich of wordt gefopt door die muur. Gaat die bal nog een andere kant op? Het is een blunder, moet je zeggen, voor Luciano. En Gosens, ooit kamergenoot bij Ajax van Klaas-Jan Huntelaar. Die scoort... Nee, niet van richting veranderd. Hij ziet het gewoon niet aankomen, Luciano. Sibum. Faisalahu. De Albanische Kosovaar. Faisalahu schiet dan maar zelf. En die heeft Luciano wel. Steenman. Goeie actie van Matafs. Matafs en Pedersen en Babos. Geweldige redding van de Hongaar. Want bij de landing moet je nog uitkijken inderdaad dat je elleboog niet beschadigt. Krankvist. Latsman. Hard voor. En Pedersen en weer Babos. Eerst Matas mist. En daarna Pedersen. Kotsch. Sibum. Vlemings. Krankvist. Moeten naar de andere kant Groningen. Lovren. Davies ertussen. Matas. Dat is een lekkere vrije trap. De 0-1 kwam door een vrije trap. En de 1-1 voorlopig niet. Pedersen schiet die bal over. En je wordt aangeraakt. Volgende hoekschop. En Steenman. Nou, harde inkoppen lukt niet. Hij heeft trouwens ook zelf last van die harde kopbal, lijkt het. En de vuist van Babos. Holla. Krankvist krijgt een zet of een por in de rug. Kotsch. Kotsch doet dit goed. Kotsch zet voor. Maar niemand van Groningen staat goed om die bal in te tikken. El Achoui. Zojuist is gemeld dat er 4 minuten bij komt aan extra tijd. Radomski. Vlemings. Daar Faisalahu. En het is gebeurd. Het is 0-2. En NEC gaat naar de kwartfinale. Ron Jans presteerde dat 2 keer met FC Groningen. Maar in zijn laatste seizoen dus niet. En Wiljan Vloed kwam nooit verder dan de 8e finale. Bij Roda, Sparta en ADO Den Haag. En smaakt nu het genoegen om voor het eerst in zijn carrière als trainer van een Eredivisieclub in de kwartfinale te komen. Dankzij doelpunten van Gosens, een onbegrijpelijke blunder van doelman Luciano en deze van de Albanese Kosovaar Faisalahu. En zo wordt het 0-2 in de Euroborg. Ondanks alle kansen voor Groningen in de eerste helft. Ja,